that you're carrying, the guilt of the sins you're carrying, just give them over to me. For this understanding, you shall know the truth and the truth shall set you free. While you're studying the word, that your deliverance could just come. God could just give you solutions to the problem. God has given Pastor Mike the mandate to speak His word into the lives of people to prepare them for bed just before you go to bed. Jesus is Lord and heaven is our destination. Watch us every Tuesday and Fridays here on Ben Television. Watch us just before you go to bed. Praise God. You are welcome to the announcements of New Life Assembly, a parish of the Redeemed Christian Church of God. Loof de Heer, u bent welkom bij de aankondigingen van New Life Assembly en parochie van de Verkokte Kerk van God. First of all, this coming Friday, being the 15th of November, there shall be a parish all night in church by 11 p.m. Ten eerste, deze komende vrijdag 15 november hebben we een parochie nachtgebed om 11 uur 's avonds. Please take note that this service is compulsory for all workers. Let op, deze dienst is verplicht voor alle werkers. The men of our parish will be having their Men's Day on Sunday, the 24th of November. De mannen van onze parochie zullen uw mannendag hebben op zondag 24 november. Every man has been asked to pay off their monthly contributions. Het wordt gevraagd van alle mannen om hun maandelijkse afbetaling te doen. And those who have pledged additional items should hand these in before the week runs out. En zij die iets extra beloofd hebben, moeten het zo snel mogelijk inleveren voor het einde van de week. There shall be a national workers training on Saturday, the 23rd of November. Er zal een nationale werkerstraining doorgaan op zaterdag 23 november. The meeting will start by 11 a.m. De bijeenkomst zal beginnen om 11 uur 's morgens. And all workers should try to keep this day free. En alle werkers moeten proberen om deze dag vrij te houden. Every Wednesday, the church partakes in Holy Communion after the general prayers. Elke woensdag neemt de kerk deel aan het heilige avondmaal na de gebed. Hereby, the men pray upstairs and the women pray in the main sanctuary. De mannen bidden boven en de vrouwen in de hoofdauditorium. We then come together to take the Holy Communion. Daarna komen wij samen om deel te nemen aan het heilige avondmaal. Please do not miss this special time in God's presence. Alsjeblieft, mis deze speciale tijd niet in aanwezigheid van God. All pregnant women should meet with Pastor Boma after every service for prayer. Alle zwangere vrouwen moeten Pastor Boma ontmoeten na elke dienst voor gebed. And this should continue until they deliver like the Hebrew women in Jesus' name. En dit moet blijven doorgaan tot ze bevallen als de Hebreeuwse vrouwen in Jezus' naam. Please obey this divine instruction and God will bless you. Alsjeblieft, wees gehoorzaam aan deze goddelijke instructie en God zal u zegenen. The pastor wants our prayer level as a church to increase significantly. De pastoor wil dat onze gebedsniveau als een kerk sterk verhoogt. We can do this by studying our Bibles so that we can grow in the Lord. We kunnen dit doen door onze Bijbels te bestuderen zodat we kunnen groeien in de Heer. For those that are here for the first time, we will run through the weekly activities. Zij die hier zijn voor de eerste keer, hier zijn onze wekelijkse activiteiten. On Monday, we have no church activity. Maandag hebben wij geen kerkactiviteit. On Tuesday, we have time with Jesus from 7 p.m. till 9 p.m. En dinsdag hebben wij tijd met Jezus 's avonds om 7 uur tot 9 uur. On Wednesday, we have prayers and Holy Communion service starting by 7 p.m. En woensdag hebben wij gebed in het heilige avondmaal om 7 uur 's avonds. On Thursday, we also have no church activity. En donderdag hebben we ook geen kerkactiviteit. On Friday, we always pray and fast from 6 a.m. till 6 p.m. Vrijdag vasten en bidden wij vanaf 6 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds. This coming Friday, there will be an all-night prayer in church by 11 p.m. Deze komende vrijdag zullen we een nachtdienst hebben in de kerk om 11 uur 's avonds. On Saturday, the sanctuary keepers come together. Zaterdag komt de schoonmaakgroep samen. The evangelism team also meets. En de evangelisatieteam ook. And there will be choir practice by 6 p.m. En er zal kooroefening zijn om 6 uur 's avonds. On Sunday, we start with intercession prayers by 9 a.m. En zondag beginnen we met voorbidden om 9 uur 's morgens. We then continue with the first service by 9:30. We hebben dan onze eerste dienst om 9:30 uur. The Sunday school starts at 10:45. We hebben een kleine bijbelstudie om 11:15. And the second service starts at 11:30 and we try to close by 2 p.m. En de tweede dienst begint om 11:30 en probeert te sluiten om 2 uur 's middags. Thank you for listening and may the Lord continue to bless you and keep you in Jesus' name.
Dank voor het luisteren en de Heer zal u blijven behouden en zegenen in Jezus' naam.